Dit is hem geworden. Wat fijn dat we hier vanavond mogen zijn bij de presentatie van een boek over Friese rock'n'roll. Ik denk dat veel rockers denken van, we zijn weer thuis. Hoewel begin jaren 60 de populaire muziek uit Amerika en Engeland voert onder groen krijgt in Europa, zal de rock'n'roll pas een 4 jaar later echt wattelsjet in Friesland. Het hier wordt heel iets langer, de ene naar de oren koffiebar iepen te dwarren en het verlet naar popmuziek van eigen boeien neemt daar. Meer dan een hele eeuw later doeken wij in de popskiedenis van Friesland, met bands van Doe en No. En met Wobbe Verzeyen, de eerste platenbaas van Friesland, intussen 74 hier, maar nog altijd te vinden in zijn platenzaak in Jouw. Geweldig, ja. Een mooi label was het. Iedere week krijg ik een hint van Sandra en Wietse. Op die de verste klant. Verste klant. Het is een hele. Ik ben gek op. Sandra is gek op Prince. En Wietse is gek op blues. Ze komen hier al jaren. Ja. Geweldig, toch? Dat is deze. Dit is echt een geweldige plaat. Jeff Beck. Oh ja. Hij is voor Queen. Okay. Cor is voor al die verschillende dingen. Die geeft heel breed. Die meneer die erachter zit is een Stones fan. Het roept hartstikke lekker, hè? Ja, leuk, ja. Nog maar correct 20 jaar had Wobbe Verzeyen als zijn eerste platenzaak. Bij de Put in Jouw. De zaak werd al gauw een begrip. Overal komen de klanten bij. Vanuit Bakhuizen, vanuit de Jouwer, vanuit de Lemmer, vanuit het noorden van Friesland, uit Hazen, weet ik wat. Alles kwam in feite dus het wie een, dus een Engels woord voor een hotspot. En bepaalde mensen die brachten dan hier net genoeg geld, die brachten dan zelfgeweven dingen en weet ik wat. Klingen of tapijten en weet ik wat. En die ruilden we werd zijn platen en weet ik wat. Zo. En ja, de vierde de kamer opgegeven hier eerst net ook een huisdealer. En die wel eens wat stiekem wat hars verkocht en dat soort dingen. Dus wie al die, dat gewoon al die in dat winkeltje, hè, ontstond dat dus op een gegeven ogenblik. En, maar er werden niks singeltjes uitgebracht. Van Friese groepjes. Ja, de winkel die is vaak Zadrok. In de jaren 80 nam de Friese band Weekend at Waikiki in Studio Spitsbergen haar eerste plaat op. Doe Spitsbergen, in het boetengebied van Sappemeer, de enige professionele studio in het noorden. Aan de kant. De studio is er nog altijd en Weekend at Waikiki ook. Nou, we zijn er. Het is haar een thuisbasis. Nou, Spitsbergen is eigenlijk een hele, ja, voor ons hele legendarische plek. Want we hebben onze eerste plaat hier opgenomen. En ja, dat is ook altijd de plek geweest waar we platen zijn blijven maken, waar we oefenen, waar ik een jaar nu gewoond heb. Hè. De studio is ook voor een deel van mij. En ja, het is een gitaarpaleis. Er zijn ontzettend veel synthesizers. Nou, je kunt het gek niet benoemen of we hebben het hier. Ook heel veel vintage. Dat is Studio Spitsbergen. Het was gewoon op dat moment ons leven. We waren begin 20, super liefhebbers van muziek. En we hadden die hele omgeving om ons heen. Dat was je gewoon op dat moment.
Maar dat was typisch in die tijd van... er moest een naam komen en je had allemaal van dat soort namen. Hè? Talk Talk, Duran Duran. Nou, Weekend at Waikiki. Kobus gaat naar Appelscha. Kobus gaat naar... We hebben er eigenlijk altijd wel een beetje spijt van gehad. Ja. Er zijn in essentie wel eens optredens geweest dat mensen dachten van... we doen een leuk Kiliman Hawaiian beentje. En dan kwamen deze lawaai-smurfen langs. Dus het zette mensen nog wel eens op het verkeerde been. Het was niet echt een super vrolijke tijd. Alhoewel je daar als jong mens ook weer niet zoveel last van had. Maar het was wel de... Nou ja, als je in een discotheek kwam, dan stond de helft die stond in het zwart naar de muur te dansen. De jongens hadden ook allemaal make-up op en het was echt een hele toffe tijd. Eigenlijk best wel. Maar er was niet zoveel te halen. Er was massale werkloosheid. Je had de dreiging van de neutronenbom, de atoombom. En Nederland zat in een stevige depressie. Ja. Dus eigenlijk ideale periode om muziek te maken. Het zijn wel promofoto's, zeg maar, uit die tijd die we dan maakten. En probeer daar maar eens iemand lachend op terug te vinden. Dat is allemaal toch wel heel somber in de camera kijken. Ja, en kijken. De wraad van de popmuziek is een liedse 40 jaar later gigantisch verloren. Door internet draait het net langer om de verkoop van albums en om fanclubs, maar om streaming en optredens. De Homesick, een Frieske band die het nou aan de dik timmert, weet eens net beter. In de jaren 80 bijvoorbeeld nog was bandjesmuziek, dat was echt ultieme popmuziek. Ik denk fysieke verkoop is natuurlijk een stuk minder door streaming. En ik denk eigenlijk dat bands die ervan leven, er vooral verzinnen aan optredens. Ik denk dat optreden dat het belangrijkste is. Maar om volle op te treden en om in grote zalen te komen, was het natuurlijk wel heel veel... de meesten naar die muziek luisteren en meest materiaal kennen. Dus ik denk dat het vooral via streaming, Spotify, YouTube, dat heel belangrijk is. En dan vervolgens optreden om heel te verzinnen. Na een eigen platenzaak begint Wobbe van Zijen ook al gauw een eigen platenlabel, Universe. Om de eigen sissen Frieske muzikanten te helpen haar muziek uit te brengen. Dit is de eerste single. Die hebben gewoon Home in the Sky dus op mijn labeltje. Jongetje Zondag-wereld. Dus het label bestaat in feite dus 12 jaar. Hoeveel platen ben er eigenlijk uitgebracht via Universe? Ik heb het nooit teld. Maar ik denk ongeveer bij de 800. Ja. Dus ik hier opeens een contract met Philips voor 50 LP's per jaar. Om die op te nemen. Dus artiesten op te zieken op een gegeven moment. En dat kon gewoon net... dat weer te volle wereld. Weer toch wel een behoorlijke stap natuurlijk op een gegeven moment. Een jongen uit Friesland die dus op een gegeven moment een contract tekent bij Philips voor een licentiedeal. Om zo te zeggen. Weer toch wel bijzonder weer dat. Ja. In feite wie het zo op een gegeven moment van... en eerst wie het de Friese artiest... wie een distributie bij een internationale maatschappij... die vooral in Friesland heel goed de wier. Dus de distributie van het product wie eerst landelijk... en het koe in Orenland verkocht worden. Zo. Super, we binnen we weg. We're surrounded by machine cars and the fever makes me sweat. I almost have to puke now. Wie mag de dingen opruimen? Mag dingen opruimen. Hey Poekie, moet je... Schoon Koberscha, de Appelscha, Roos Slofstra, bij Herman Brood, Bintangs, Bertus Borger,
Vrouwenpoepers, ga er mee naar buiten. Ga er mee in de zon. Sally Moore, Henk van der Heijden van Scootje, Ziele is mijn nog. Dit is dus mijn verleden en heden, om het zo maar te zeggen. Dit is dus in feite een testament van al die jaren dat ik opnemen ben geweest. Maar dan een gedeelte. Ik hoop nog altijd op een gegeven ogenblik dat ik een gedeelte, dat ik de tijd krijg van de eeuwige, zodat ik dus nog een aantal van deze prachtige tapes die er liggen, dat die nog ooit eens nog eens voor u bracht, opnieuw weer op LP. Weekend at Waikiki krijgt al gauw aardige bekendheid. De meeste bandleden studeren in Grains en wij bij elkaar anti-kraak in Villa Volonté. Boppen in de karakteristieke villa had ze haar eigen opnamestudio. Het is een tijd waarin van de Friese popmuziek haast alles op zijn plak valt. Het teelt in de provincie op van de gitaarbandjes, er binnen genoeg podia om op te treden, 2 serieuze platenmaatschappijen en goede contacten in Hilversum. Als muziekkrant Oor schreeuwt dat er sprake is van een Friese bries, krijgt de Friese popmuziek de wien in de zeil en in een landelijk podium. Toen kwam het allemaal bij elkaar en profiteerden we eigenlijk ook van elkaar. Van, nou ja, als Kobus ergens had gespeeld, dan was het ook vrij logisch dat Waikiki 2 weken later ook kwam en andersom. En dat was The Visitor en je had een paar uit Brimstone, wat totaal andere muziek was, maar wat wel werkte. Humberto was er ook zo eentje. Ja, ik kwam ergens laatst dan weer een soort van beschrijving tegen waarin gesteld werd van het was een stroming, het was een groep, het was een naam. En dat is natuurlijk prachtig als iets zo'n heldere naam krijgt als Friese Bries, dan komt het tot leven. Maar eigenlijk was het de groep die geen groep was en eigenlijk ook geen groep wilde zijn. Wat er wel in zat, wat heel erg gemeenschappelijk was de eigenzinnigheid. Dat is waar die Friese Bries van die tijd ook voor staat. Eigenzinnige muzikanten die vanuit een soort hoek, niet ergens in een stroming, niet ergens in een Amsterdamse scene of wat dan ook voortkwam. Daar werd natuurlijk van alles bijgehaald. Dat die muziek gemaakt was omdat wij hier in het Weidse landschap leven en al dat soort dingen. Maar wij waren er echt wel blij mee. Het was een periode waarin je gewoon heel erg afhankelijk was van dit soort dingen. En dat je had pers nodig. Je had, als je een nieuwe cd uitkwam, moest dat relevant zijn. Dat Oor daar een goed stuk over schreef. Ja. En dan was het ook zo, en dat was voor ons het allerbelangrijkste, dat we het hele jaar weer konden spelen. Dus zeker in het begin, dan ging het altijd over het feit dat wij uit elkaar kwamen. Ja. Ja, en daar spielen we mezelf natuurlijk ook wel op in. Want wij dan inderdaad dat meestal leuk vonden. Dus dan gingen we al hoe Bonifatius. Nou ja, we waren gewoon een beetje, we hadden zelden opgetreden, alleen in Dokkum. En dan gingen we een paar optredens in Leeuwarden doen. We namen natuurlijk zelf onze muziek op. En we maken zelf clipjes, dus die komen op Bandcamp en op YouTube. En dan ook al vrij gauw werden we geboekt in Amsterdam. Dus ja, dat was wel fijn. Ja, we hebben niet heel lang aangemodderd voordat we optredens door heel Nederland konden doen. Het is relatief een hele Liedse brood, die wat alternatievere popmuziek. Dus er kist snel iedereen die zeg maar, daar iets mee te krijgen had in een land, als Nederland zeker. Eind jaren 80 zwaar het Weekend at Waikiki voor een primeur. Wat ze als eerste Nederlandse band op tournee gingen naar het Eerstblok. In 1988 naar Polen en een jaar later op uitnodiging van de Russische band Televisor naar de Sovjet-Unie. Bij Rusland was dat een hele grote band. Doe maar-achtige taferelen. Dus toen wij naar Rusland kwamen, hadden ze echt ook gelijk een forse tour voor ons geregeld. En
Nou, gingen we dan wat toen nog Leningrad heette. Gingen we in Sint-Petersburg moesten we dan spelen samen met hun. En dat was gelijk een gigantisch ijsstadion. En niet 1 avond, maar gelijk 2. En dat smaakte natuurlijk naar meer. Toen hebben ze zo'n tour over de Wolga georganiseerd. De hele loop van de Wolga en weer terug. Ja. En daar waren we vaarden op een soort van... Ja, we noemden dat altijd de Love Boat. Dat was zo'n grote witte cruiser. Die ging daar dan over de Wolga. Maar goed, ze hadden dus in elke plaats waren optredens geregeld. Voor zover dat kon. En de hele crew ging dan over land met alle apparatuur. En dan was het... Nou, dan kwamen we hadden zo'n hele zwik van die optredens. En dat deden we daar dan. Dat je, als jullie het podium opkomen, dat je echt herkend wordt? Hoor. Heb je echt een publiek? Hier niet. Nee, maar in Leningrad bijvoorbeeld wel. Daar is een fanclub van Weekend at Waikiki. Ja? Ja, de mensen die kennen platen van ons vanaf het begin. Rusland is een geweldig land om in te reizen. Wij noemden ze altijd... Het zijn hele toffe gasten. Het zijn een soort Italianen, maar dan fatalistisch. Dus ze zijn en vooral als er een borreltje in zit, dan maak je vrienden voor het leven. En dat was absoluut superleuk om mee te maken. Ik denk dat mijn label, wie is op een gegeven moment, ik heb een protte mensen in Friesland, artiesten in Friesland, heb ik te conjoen. Maar op een gegeven moment werd ik teleurgesteld erin dat er net meer dat weer op een gegeven moment om terug te gaan. En toen heb ik gezegd op een gegeven moment, ik haak houden. En ik doe het wel met groepen. Of in Nederland, of in het buitenland, die het volk kennen dan. Dit is de plaat van 1974 van Herman Brood. Dat wie in feite weer dat de terugbraak. Een van de terugbraken voor het label. Ik vind het prachtig om een hoest te zien. Net te zien. Zo'n plaat eruit te helgen. Een mooi kleurkatianen, weet ik wat soort. Dat is toch prachtig, is dat? Ik had er samen met QB heb ik 4 of 6 LP's heb ik gebracht. Da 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 da. Da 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 da. Dit is een plaat van Curtis Knight, de ontdekker van Jimi Hendrix. Had een aantal platen had ik met Jimi Hendrix maken. Deze plaat is opname in Netslaveer in Friesland. Sing Sing Studio van Milan. Ik vind zelf in de jaren 76 vooral dat er meer spontaniteit weer werd door bepaalde dingen ontstonden. En het wordt nu volle meer dirigeerd door platenmaatschappijen met hun grote promotionele apparaten en weet ik wat. En er komt nog bij, dat moeten we ik net weten. Wanneer is talent, hier is talent. Er wordt nou een protte talent creëert en manipuleert. No. Ja, volle meer. In de studio's kerst alles bij een stem kerst waar. Gerard, ik ken van die stem, ik ken van die een promotiecampagne achter zetten. En dat docht mij op een gegeven ogenblik. Dan kerst er wat van mij, weet je. Ik bedoel van, de hartstikke vind het wel mooi stem. Maar ik zie, maar alles is, volle meer is maakbaar. De Homesick speelt net alleen nog op de Nederlandse podia, maar ook geregeld in het buitenland. Een paar jaar geleden tekende de band een platencontract met de Amerikaanse platenmaatschappij Sub Pop. Ook het label van Nirvana. Sub Pop ontdutst de Homesick op Spotify. Ja, gewoon zo'n Spotify had van die automatisch gegenereerde playlist met muziek die het eventueel echt leuk viest. Ja, wij zijn getekend vanwege een algoritme. Ja. Een algoritmische fout. Ja.
Zo simpel is het eigenlijk. Ze stuurde een mailtje dat ze ons leuk vonden. Dat was het eigenlijk. Toen ging er heel veel tijd overheen voordat we uiteindelijk een contract tekenden. Nou ja, wij hebben natuurlijk, zeg maar, daar ben sowieso al gelijk wat voordeel, omdat als het op zo'n label uitkomt, dat is dan volle makkelijker, of dat meesten dan een soort van weer iets nice om die namen plakken kunnen. Dus kranten die nemen altijd het label van Nirvana of Sub Pop. En natuurlijk, het is goed voor je netwerk, want een boeker of boekers die willen natuurlijk liever een band boeken die uitkomt op een label wat mensen kennen dan een band die net op een label uitkomt of op een eigen label. Of op een liedsterlabel. Dus dat had in die zin voordeel. Maar aan de andere kant, we hadden natuurlijk van de plaat kwam uit in februari. In maart hadden we 4 optredens, die in Nederland en 2 in Duitsland. En toen zullen we natuurlijk het hele Amerikaanse verhaal in de simmer doen. Een maand of zo. En dan, maar ja, dat is natuurlijk nooit gebeurd. Dus wij weten eigenlijk net, zeg maar, wat de impact is voor u als band als we dan in Amerika toeren. Want dat is natuurlijk waar zij de meeste platen verkeerpje. Maar ja, door heel dat corona hebben we natuurlijk echt helemaal geen idee wat dat nou precies al je betekent. En of we daar misschien dan echt volle publiek loeken in Amerika. Dat zouden iets van 24 shows worden, geloof ik. En echt dat is erg jammer dat dat niet door is gegaan. Dat zou inderdaad van coast to coast. Dat zou in het noordwesten beginnen. En dan naar zuiden, naar Californië. Dan door de Midwest naar Canada. En dan weer naar het zuiden en de oostkant. Dat zou echt een hele tour zijn. Ja, deze niet. Nee, maar ik heb hem gecoat. En ze vragen, waar willen jullie over 5 jaar staan? Dat soort dingen. Dan kun je wel wat zeggen van, nou, Pinkpop, weet ik het wat. Alleen, ja, daar heb je niks aan. Stel, je speelt dan op Glastonbury of wat dan ook. En, ja, dan sta je, heb je daar gestaan. Daar heb je voor de rest niks aan. Ik denk dat ambitie, het is iets wat vager dan dat. Weekend at Waikiki hield 10 jaar lang een soort succes. Maar de grote terugbraak bleef uit. Wij hebben af en toe aan dat avontuur kunnen ruiken. Hè, dat we op tournee zijn geweest, dat we elke dag speelden. Ook voor heel veel mensen, bijvoorbeeld die tournees door Rusland. Mm-hmm. Dat je zegt, van, nou, dat zou ik wel eens meer willen doen. Ik had dat ook best wel eens meer willen meemaken dan dat ik het nu. Maar we zijn er dichtbij geweest. Dus dat was, ja. Maar waarom is dat niet gelukt? Bescheidenheid misschien ook, voor een deel. Te veel relativeren. Ja. Een mooi voorbeeld vind ik altijd. Vrijdagmiddag speelden we in het Vondelpark, afgeladen vol. Vrijdagavond in de Melkweg, 2 keer uitverkocht. Zaterdag op de Dam in Amsterdam op de Uitmaakte, samen met de Red Hot Chili Peppers. En daarna ging Waikiki gewoon weer naar huis. En dat was het dan. Hè? En dat zou je zeggen van, doe daar nou eens wat meer mee. Zet dat nou eens wat meer weg. Ook voor jezelf. Relativeer je dat niet altijd, maar ga gewoon... dat neem ik mezelf wel kwalijk als ik daarop terugkijk. Dat hadden we meer moeten doen. In 1989 neemt Tom Holkenborg het besluit uit Weekend at Waikiki te stappen. Dat hij stopte met Waikiki was juist een periode dat wij met Waikiki onwijs veel speelden. Volgens mij waren we ook heel erg goed op dat moment. En Tom die zei op dat moment, ik hou ermee op, want ik vind het niet fanatiek genoeg. Ik wil meer. En wij hadden zoiets van, oké, kijk, dit is dus het verschil dan op een gegeven moment. Ja. Jij denkt van, oké, ik stop alles wat ik heb in muziek. Maar ik wil daarnaast ook gewoon... Wij dan studeerden biologie, ik studeerde geschiedenis, we deden van alles en nog wat. Maar ik wil dat ook blijven doen. En Tom ging die stap erboven, maar had ook nog eens een keer al dat talent. Tom Holkenborg scoort letteren als Junkie XL met A Little Less Conversation een broadhit. En maakt het nou furoren als componist van filmmuziek in Hollywood. Achteraf gezien, als je ziet wat hij allemaal gedaan heeft, groot gelijk. Hij had nog eerder moeten stoppen. Want dan is zo'n band alleen maar een gevangenis. Ja,
Dit had nog wel een leven nodig om dit alweer uit te zieken wat je er alweer leidt, ja. Wat leidt je alweer? Dat leidt ze volle. Leidt je nou ook een stuk van de Friese popski het mis? Ja, wat leidt je net? Volle rokjes en weinig rol, zeg ik altijd. Godverdorie nog daar. Soms te weinig rock'n'roll. Ja? Ja. Te volle rokjes en te weinig rollen. Rollen is echt toch geen rollen. Snap je? Dat is rollen, is dat. Ja, swoon. Swing. De swing erin, ja. Het had net genoeg swingt, het serviert, ja. Op het punt om te gaan spelen straks. Dus ja, en dit is wel een beetje onze thuisbasis, het bolwerk. Maar we zijn net zo zenuwachtig als altijd. Ik vind het wel spannend. En ben benieuwd wat er van gaat komen. Dus maar gaat vast wel goed komen. Ja. En nu zijn ze weer aan de slag met een nieuw album. Mannen van Weekend at Waikiki, het dak mag eraf. Los! Maar ik durf wel te voorspellen van dat het voor ons geen enkele moeite kost om dit tot in lengte van dagen te blijven doen. En we maken nog steeds nieuwe muziek. Hè? We herhalen onszelf niet, we maken gewoon weer nieuwe platen. Tot in lengte vandaag. Tot er gewoon geen eentje meer over is.